Hoe vervang ik de flowmeter in mijn vaatwasser? Veiligheid voorop. Haal de stekker uit het stopcontact en draai de kraan dicht. De flowmeter zit aan de zijkant van de vaatwasser. Draai de schroeven van het zijpaneel los en haal het zijpaneel van de machine. Haal de klem van de slang af. Trek de slang los. Haal de bedrading los door de vergrendeling naar achter te drukken met behulp van een schroevendraaier. Draai de moer van de niveaukamer in de kuip los. Haal de niveaukamer los door de vergrendeling opzij te drukken met behulp van een schroevendraaier. De flowmeter zit bij dit apparaat in de niveaukamer. Bij dit apparaat moet daarom bij een defecte flowmeter de niveaukamer met flowmeter vervangen worden. Plaats de nieuwe niveaukamer en draai de moer vast. Bevestig de bedrading. Sluit de slang aan en zet de klem weer vast. Bevestig het zijpaneel en draai de schroeven vast. Zo vervang je de flowmeter in een vaatwasser. Direct een passende flowmeter kopen? Klik hier. Meer weten over onderdelen en accessoires voor in en om het huis? Klik hier.